GGD gaat nu ook in Zeeland partydrugs testen. Het is donderdag 28 november. Dit is Zeeland Nu. Testcentrum na 10 jaar lobbyen. Agenten uitgeleend aan Amsterdam. En paard alleen in de wei is zielig. Goedenavond. Na meer dan 10 jaar lobbyen heeft Zeeland eindelijk een plek waar gebruikers hun uitgaansdrugs kunnen testen. Als laatste provincie van Nederland. Om 6 uur gaat de testlocatie in Goes open en wij kregen alvast een voorproefje. Vanaf vandaag zijn we elke donderdagavond open, van 6 tot 8. En daar kun je naartoe met je pilletje of je poedertje. En dan kunnen wij kijken wat erin zit. Hallo. Jij komt voor de testservice? Klopt. Hoi. Hoi, mag je met meelopen? Stel, ik kom hier, maar ik wil liever anoniem blijven. Kan dat? Ja, het is juist de bedoeling dat de gebruiker anoniem blijft. Hè? Dat hij anoniem zijn pilletje kan laten testen. Want dat geeft toch het veilige gevoel voor die gebruiker. Dat is mijn collega Marlies. Hoi, Hallo. Marlies. Welkom. Wat heb je meegenomen? Ik heb een ecstasy-pilletje meegenomen. En wat heb je ervoor betaald? €5. 5 euro. Ja. Het is niet zo van je pilletje laten testen en veel plezier ermee. We gaan echt in gesprek met die gebruiker. We gaan een stuk voorlichting geven. En toch ook wijzen op die risico's, want die zitten er altijd aan. Ook al is het pilletje dan betrouwbaar of hoe wil je het noemen. Uiteindelijk is het nooit betrouwbaar, dus het is altijd gif. Wat we dan nu gaan doen is even een zuurtestje. En dan kan Leo eigenlijk zien of er MDMA in zit. MDMA is de werkzame stof in ecstasy. En we kunnen ook in de database kijken of deze pil al bekend is. Oké. Ja? Mensen kunnen ook zeggen, ja, door dit te doen, zo'n testlocatie, stimuleer je het gebruik dan niet. Nee, wat we doen is echt monitoren wat is er op de Zeeuwse markt. En tot nu toe was dat altijd een blinde vlek. Ja, want Zeeland deed nooit mee. Dus we weten eigenlijk nooit wat er hier in Zeeland gebruikt werd. Ja, door deze testbureau krijgen we daar ook zicht op. Je zegt dat MDMA is, dus dan zal die blauw-zwart moeten worden. Weet u nou of er veel wordt gebruikt in Zeeland? Ik denk dat het wat dat betreft niet onderdoet voor de Randstad. Kijk, je ziet hem al zwart worden. Ja. Dus de werkzame stof in dit pilletje is inderdaad MDMA. Stel, het is goed mis met iets wat iemand hier heeft gebracht. Wat gebeurt er dan? Als het echt goed mis is, dan starten we de protocol Red Alert. En dan gaan we eigenlijk heel veel mensen inschakelen. Dat zijn in ieder geval de ziekenhuizen, de huisartsen. Ja, eigenlijk om te voorkomen dat de volksgezondheid in gevaar komt. Hey, ik ga je nog even wat informatie meegeven over ecstasy. Doe in ieder geval voorzichtig met het gebruik. Ja. En bij eventuele vragen kan je altijd nog terechtkomen. Ja, dat is prima. Ja, dankjewel. Alsjeblieft. En verslaggeefster Mercy Kamermans die staat aan de Kloetingseweg in Goes. Daar straks dus kan voor het eerst getest worden. Dus ja, Zeeland is echt de laatste provincie, hè, Mercy, waar we nu ook zo'n testlocatie hebben. Terwijl die wens er eigenlijk al 10 jaar is, hè, vanuit de verslavingszorg. Waarom heeft dat zo lang geduurd? Ja, dat heeft toch wel alles te maken met gebrek aan draagvlak bij de Zeeuwse gemeente. En dus ook geld, want ze waren er niet allemaal even van overtuigd dat dat echt nodig is, zoiets in Zeeland. En dus moesten gebruikers tot nu toe elke keer naar Roosendaal, als ze dat al deden natuurlijk. Nou, toen eindelijk de neuzen allemaal dezelfde kant op stonden, duurde het ook nog even voordat alle vergunningen rond waren. Je hebt ook te maken met veel verschillende partijen, het Openbaar Ministerie, politie, het Trimbos Instituut en natuurlijk die Zeeuwse gemeente. Dus al met al is het echt wel een mijlpaal te noemen dat het nu gelukt is en dat over een uurtje hier achter mij je alle Zeeuwse drugs kan testen die je maar wilt. Mercy Kamermans, dankjewel. De politie Zeeland-West-Brabant leent tientallen agenten uit aan de politie in Amsterdam. De uitgeleende Zeeuwen zijn nodig voor het bewaken van gebouwen, maar ook van advocaten, officieren van justitie en rechters. De Amsterdamse politie zet daar massaal op in na de moord op de Amsterdamse advocaat Dirk Wiersum, maar heeft een enorm tekort aan agenten. De uitleen aan Amsterdam kan betekenen dat agenten in Zeeland minder te zien zijn in dorpen en dat er minder controles kunnen zijn, meldt een woordvoerder. Dit zijn ze, de 2 bijzondere kanonnen die zijn gevonden bij de aanleg van windmolenparken voor de Zeeuwse kust. 2 kanonnen zijn vanuit de Noordzee hier naar Maas gebracht bij Archeocare. Hier worden ze niet alleen gerenoveerd, maar onderzoek gedaan waar de kanonnen eigenlijk vandaan komen.
En dat onderzoek wordt gedaan door Nico Brink, de kanonnen-expert van Nederland. Volgens hem zijn de kanonnen van rond 1600 en dat maakt ze uniek. Het is alleen al bijzonder door zijn ouderdom. Want onze grote zeeslagen met Tromp en Michiel de Ruiter, dat was 30, 40 jaar later begon dat pas. En ja, dit is gewoon van voor die tijd. De kanonnen zijn van Engelse makelij en daar zijn er tot nu toe nog maar een paar van opgevist. Na het onderzoek en de restauratie krijgen ze een plek ergens in de gemeente Vlissingen. Nou, wat die plek gaat worden is natuurlijk afhankelijk van het verhaal van de kanonnen. Het wordt steeds interessanter, dus ik denk dat de plek ook steeds prominenter gaat worden. Maar waar precies, daar gaan we eens goed naar kijken. Het is geen kanonnenbijt op de boulevard. Nou, dat zou ik niet doen. Nee, dan geef je het eigenlijk weer aan de zee bloot. De hondenpiste erbij op. Nee, dat zou ik niet doen. De Ride for the Roses in Zeeuws-Vlaanderen is gered. Van oudsher wordt de Ride for the Roses vanuit Goes verreden. Maar de laatste jaren was er ook een ride in Zeeuws-Vlaanderen. Maar door ruzie tussen beide besturen wilde Zeeuws-Vlaanderen afhaken. Na bemiddeling door oud-provinciebestuurder Ben de Reu is dat voorkomen. Iedereen vindt dat het een goed doel is waar ervoor gefietst wordt. Massa's mensen doen eraan mee. Heel veel mensen hebben, helaas, in hun familie of vrienden en kennissenkring wel iemand die aan kanker lijdt. En dat daar geld voor opgehaald wordt via die soms een landelijke ride en nu in Zeeland ieder jaar. Vindt iedereen fantastisch. Ja, dat ga je toch niet weggooien. Inbrekers hebben vannacht voor €20.000 aan machines en handgereedschap gestolen bij Zeeuws Werk in Vlissingen. Het bedrijf geeft technieklessen aan jongeren en aan Zeeuwen die moeilijk aan een baan komen of een beperking hebben. Iedereen is aangeslagen. Buiten omdat het heel verdrietig is het ook de tegenslag die je dan te verwerken krijgt. Je merkt ook aan die jongens, ze zijn in dienst bezig, kunnen ze niet afmaken. Nou, we hebben hier ook mensen die, laat ik zeggen, andere problemen naast ADHD en wat voor andere problemen hebben. Die zijn echt van slag af. Die weten nu even niet wat ze moeten doen. De politie is een onderzoek gestart en voor nu is het positief blijven. Ga gewoon door en ik hoop wel dat er bedrijven en mensen zijn die ons zullen helpen. Denken we wel dat we hieruit komen. Kaarten voor Concert at Sea eind juni volgend jaar waren vanochtend binnen 2 uur alweer zo goed als uitverkocht. Er waren alleen nog dagkaarten voor de donderdag. Grote trekkers dit jaar zijn The Script, Crowded House, Kensington en natuurlijk Bluff zelf. De mbo-opleiding Procestechniek bestaat 50 jaar in Zeeland. Tegenwoordig is die opleiding in handen van Scalda. Jongeren worden daar voorbereid op een baan bij bijvoorbeeld Dow, Yara of Trinseo. Quincy Den Hamer werkt nu als procesoperator bij plasticfabriek Trinseo in Hoek. Een paar jaar geleden ronde hij de opleiding Procestechniek op Scalda af. Ik ben eigenlijk vroeger opgegroeid met brommers en scooters. Dus eigenlijk toch een beetje het sleutelen, het met techniek bezig zijn. Ja, en dat heeft er eigenlijk voor gezorgd dat ik de opleiding Procestechniek ben gaan volgen. De mbo-opleiding startte 50 jaar geleden, waarvan docent Emiel Duit er 7 jaar les geeft in Terneuzen. We schotelen hem een aantal vragen voor over het werk en de opleiding. Wat zijn de meest gehoorde vooroordelen over het werken in de procestechniek? Nu veel minder, maar wat je vroeger veel hoorde was dat het eigenlijk vrij simpel werk was. Fabrieksarbeiders noemden ze het wel. Had ook vooral te maken met dat er, zeker in het begin jaren 60, toen de procesindustrie opkwam hier, heel veel mensen op straat echt letterlijk geronseld werden. Wat verdient iemand die in de procesindustrie werkt? Dat is een van de grootste redenen waarom mensen kiezen voor de procestechniek. Het startsalaris ligt behoorlijk hoog. Iemand die bij ons van opleiding afkomt, verdient gemiddeld zo'n €2700 netto in de maand. Iedereen denkt, oh, dat is veel geld. Dat klopt ook. Maar we werken natuurlijk wel in ploegendienst. Dus dat betekent dat als je vrienden van 22 of 23 een feestje hebben op zaterdag en je hebt middagdienst, dan moet je gewoon gaan werken. Aan de ploegendienst moest ook Quincy in het begin wennen. Maar nu ziet hij er de voordelen wel van in. Voor mij is eigenlijk het werk in de ploegendienst hetgeen wat voor mij het meest aantrekkelijk is. Omdat toch de afwisselende diensten, dat zorgt ervoor dat je toch een moderne man bent. Je krijgt ook meer verantwoordelijkheden binnen het huishouden. En dat was vroeger anders, maar dat hoort wel bij de tijd van nu. De opleiding is na 50 jaar misschien wel relevanter dan ooit. Veel fabrieken in Zeeland staan te springen om technisch personeel. Pak de bovenste even een keer. Welke grote verandering staat de opleiding Procestechniek nog te wachten? Wat we zien is dat de bedrijven voorheen echt niveau 4 eisten van onze leerlingen. Dat door de grote vraag aan operators, dat voor de bedrijven ook niveau 3 al
prima is. Dus we gaan wel als opleiding, naast niveau 4, willen we ook een niveau 3 opleiding in de steigers gaan zetten. Dus dat wordt voor ons de grootste uitdaging, de grootste verandering. Morgen wordt het 50-jarig jubileum van de opleiding op Scalda gevierd. Paarden staan te vaak alleen in de wei. Daar kunnen ze juist heel slecht tegen. Dat zeggen verschillende dierenorganisaties, zoals de stichting Dier en Recht. En daarom is er nu de campagne Deel je wei, iedereen blij. Hallo schatje. Ja, ik had ook waarschijnlijk net zoals in ieder ander een probleem. Mijn paard kwam ineens alleen te staan. En is er ergens een deelwei? Of kan ik hem ergens zetten? Het is het dilemma waar veel paardenliefhebbers mee te maken krijgen. Wat moet je doen als je paard alleen komt te staan? Arna twijfelde geen moment. Toen haar paard Tinka kort geleden kwam te overlijden, zocht ze voor pony Elmo meteen een tijdelijk logeeradres. Nou ja, je kan nu inmiddels wel zeggen bij een hele goede vriendin. En die heeft Elmo opgevangen. En het mocht zo zijn dat ze Bonfire tegenkwam, die ook dus weer alleen stond. En toen hebben wij gezegd, ja, dat gaan we proberen bij elkaar. En het ging gewoon hartstikke goed. Iemand die weet hoe belangrijk sociale contacten voor paarden zijn, is Willeke Adriaanse. Hey, knul. Hij is gedragstherapeute voor de dieren. En deze vrolijke vrienden, Ben en Howie, die zijn van haar. Ja, het zijn hele dikke maatjes, maar dat kun je wel zien, hè? Ze zoeken elkaar op. En ze kroemen elkaar. Als ik hem een beetje kriebel, dan kriebelt hij zijn vriendje ook. Ik heb jeukrouw, jij bij mij, doe ik het bij jou? Goed hè? Ja, paarden zijn echt kuddedieren. Hè? Ze leven in de kudde, ze zijn sociaal. Dus ze hebben elkaar echt wel nodig. Zo sociaal dat ze nu ook even naar ons toe Hij komen? komt even bij je kijken. En hun hersenen zijn eigenlijk voorgeprogrammeerd voor bepaald gedrag. Dus ja, die hersenen willen ze volgen. En als ze die hersenen niet kunnen volgen, dan worden ze bijvoorbeeld apathisch. Of ze gaan juist overduidelijk op zoek naar contacten rondom de wei. Wordt elk paard ongelukkig als hij alleen is? Ja, ik denk het wel. Want elk paard heeft ook die bepaalde blueprint in zijn hersenen. Waarmee hij zegt dat bepaald gedrag wenselijk is. En het ene paard kan dat beter handelen dan het andere paard. Maar ja, paarden horen volgens hun natuurlijke gedragingen in een kudde. Dus met minimaal 1 vriendje in de wei. Dit jaar is er daarom de campagne Deel je wei, iedereen blij gestart. En online vind je genoeg plekken waar liefhebbers hun paarden of wei aanbieden. Toch zie je ze in onze provincie regelmatig alleen staan. Ja, mensen die zich echt interesseren in paarden, die weten wel dat een paard eigenlijk niet alleen kan. Maar als het met dat paard lukt, ja, dan doen mensen het denk ik wel. Je moet er toch dan meer verzorgen. Dat kost meer tijd, dat kost meer geld. En ja, je moet ze toch elke dag een verzorging geven. En kijk, hij is gewoon echt op zijn plaats, joh. En ik zou zo graag willen dat al die ponnetjes en al die paardjes die alleen staan, zoek gewoon een maatje. Of probeer een deelwei te vinden. Een paard hoort niet alleen te staan, echt niet. Dat kun je een paard niet aan. Dus eigenlijk is het gewoon mishandeling. Stevige wind, het was echt grijs en regenachtig. Een echte herfstdag vandaag. Op sommige plekken in Zeeland viel meer dan 10 mm regen. Morgen geen regen meer, maar af en toe zon, al waait het stevig. En ook in het weekend blijft het dan droog. Zometeen kijken we naar Zeeuws meisje, anno nu. Je bent blij! Hier, je gaat hartstikke blij, je bent door. Het gaat! De hele wereld over, door. Fantastisch, te gek. En Zeeuws meisje wordt gevolgd door het weerbericht voor de komende dagen. Nog een fijne donderdagavond.